Hallo, mijn naam is Charlie. Ik vind het erg leuk om te surfen naar de relatiedagen 2014. De robot heeft heel veel verschillende functionaliteiten eigenlijk. Je kunt hem laten dansen, dat is altijd leuk voor de entertainment. Maar de Fontys heeft hem aangeschaft voor het implementeren binnen het onderwijs. Dus we hebben een technische leraaropleiding waar we ook docent ICT hebben. En de jongens van docent ICT die kijken van oké, wat kun je nu eigenlijk met zo'n robot, wat zit erin, hoe moet je hem programmeren. Maar kijken daarnaast ook van oké, hoe kunnen we dit toepassen binnen het onderwijs. Dus zou je hem in kunnen zetten bij zorgleerlingen. Leerlingen met bijvoorbeeld autisme, die hebben moeite met oogcontact, die draaien daar vaak van weg. Nou, je kan de robot zo programmeren dat hij een bepaald verhaal vertelt of hij is een bepaalde opgave aan het uitleggen. En als de leerling dan wegdraait, dan kan de robot daarop reageren en zegt hij van hey, kijk je me weer even aan of hey, ik zit hier. Zodat die leerlingen eigenlijk getraind worden om oogcontact te houden. Nou, wij zijn dus aan het onderzoeken van oké, op wat voor manier kan hij dan ondersteunen. Is dat door inderdaad aan de slag te gaan met zorgleerlingen? Of is het ook om aan de slag te gaan met leerlingen die misschien een bepaalde achterstand hebben en die daardoor de klas deels ophouden. Die kunnen dan apart aan de slag met de NAO-robot, zodat ze eigenlijk een soort bijgeschoold worden en de leerkracht kan dan wel door met de les.